Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma liet alles 19 joen zien, reportages, filmpjes, liet ze kwarte, grutte reportages die in Friesland spelen in de jaren 1965 tot nou zo wat dan ta. En die ben meestal maken door Johan van der Zee in het kader van het programma van Gewest uit Gewest. En als er een boek uitkwam in Friesland, dan stien hem al bij de door, volgens mij. Nou ja, meestal wel, ja. We hadden nu 1976 het boek van Jan Setsema over de Ierlaken die naar Londen komen. Ja. Hè? Nou, ik vond dat op zichzelf al een heel bijzonder verhaal. Ik bedoel, dat er uit Heeg en Gasmer en nog wat plakken boten maar Iel naar Londen in. En dat waren dan ophellen vaak uit de Oostzee. Dagen onderwijs. Ja, en Iel dit zeeziek waren. Ja, Iel dit zeeziek waren. Ja, ongelooflijk. Ja. Prachtig. En ik vond het een leuk boek. Die man kon er goed over vertellen. Hij werd in Marken doen. Maar ja, die weer dus aan boord van zo'n schip West. Maar wat ik het merkwaardige vind, je zit het aan zich zijn in het filmpje, is, er bestaat geen films over Ierlaken. Nee. Dus hij haast dingen met dia's. Ja. Hij liet dia's zien, als het ware. Ja, we zitten bij hem in de kamer en daar liet er dia's zien. Wat een idee. Doet je met filmen? Heeft het idee van, dit is de manier waarop we dit nog brengen? Maar Nou ja, de wiet dan niet hoor. Ze weer in het Scheepvaartmuseum binnen wat model en die heb ik filmen. En dit weer voor hem een mooie manier om erover te vertellen. Ja. Door de dia's in te letten. Prachtige manier. Jontje 76, Jan Setsema. Palingaken. In het Fries Scheepvaartmuseum in Sneek hangen schilderijen van die schepen en is een model te bezichtigen. De Friese Academie gaf bij uitgeverij De Tille in Leeuwarden een boek uit over deze in 1932 uit de vaart genomen platbodems. Jan Setsema, de schrijver, voer zelf 3 jaar op zo'n palingaken. Dit is geen visserschip. Deze schepen die visten niet zelf, die vervoerden vis. En daarom is het ook waarschijnlijk het laatste houten zeilende koopvaardijschip dat nog een Nederlandse zeebrief had. Ze kochten deze vis in de Oostzee en daar werd ze vandaan naar Friesland vervoerd, waar ze gesorteerd werden. En dat is altijd levende paling geweest. Rondvis of platvis kon je in deze schepen niet in het leven houden. En hoe werden die dan vervoerd in zo'n schip? Achter deze geperforeerde koperen platen zitten de ruimen. Die zijn in 5 hokken verdeeld. En ook in de bodem zitten nog geperforeerde koperen platen die voor een goede doorstroming van het zeewater zorgden. En daardoor kon je de zaak in het leven houden. Maar waren er nu voorwaarden verbonden aan het varen met zo'n lading? Want ik kan me voorstellen dat je niet alles kunt uithalen met zo'n schip. Nou, een levensvoorwaarde voor die paling was fris water en zuurstof. En dat betekende dus dat je als wijlende vliegende Hollander eigenlijk vogelvrij was zodra je geladen was. Dan kon je niet met slecht weer meer een knus haventje opzoeken om het eens even lekker af te wachten. Je moest in beweging blijven. En als het nu erg zwaar weer was, dan werden die vissen ook behoorlijk door elkaar gesmeten, denk ik. Ze werden zeeziek en dat was helaas niet te voorkomen. Daarom hadden we in de Londenvaart altijd iets minder in. Dan kon je wel ergens schuilen. Dan kon je, als we bijvoorbeeld op reis waren naar Engeland en het was slecht weer, dan bleven we in Nieuwerdiep en voeren we niet eerder uit als dat het weer een beetje knap was. U heeft het allemaal opgeschreven, maar waarom eigenlijk? Nou, ik heb het opgeschreven. Wat mij dus toch wel erg trof, dat was dat er de hele Nederlandse zeevaartgeschiedenis toch wel min of meer beschreven is. En dat er over die palingaken alleen maar over die beroemde lichtplaats en dat vermeende privilege geschreven is. En dat ging dan min of meer, dat sprak ons roofzuchtige volkje nogal aan van jongens, als die Friezen even doorgezet hadden, dan hadden we er nog een kolonie bij gehad. Want we betaalden dan geen havengeld, we betaalden geen marktrechten, dus we hieven zelfs havengeld van de Engelse schepen die bij ons langs zee kwamen. Maar ook alleen daarover werd geschreven. En ik vond dat de mensen die erop gevaren hebben ook een plaats verdienden in de geschiedenis van de Nederlandse zeevaart.
De Friese palingaken hadden een vaste ligplaats op de Theems in Londen. Er is lang gedacht dat dit een officieel recht was. Zetsema heeft veel dia's van die Londense periode. Hier ziet u de palingschepen in hun originele vorm, zoals ze de laatste 100 jaar ongeveer gevaren hebben. En u ziet dus dat we hier niet meer aan een moering liggen. We liggen dichter bij de wal en in plaats van een ketting, een moering is een ketting die van de bodem van de rivier opgevist moet worden, ziet u dat we hier aan een boei liggen. Er is een hele legende aan die ligplaats verbonden, in de zin dat er altijd 3 schepen moesten liggen. En er lopen verhalen over alle mogelijke wonderlijke schenkingen die door koningen of koninginnen gedaan zouden zijn. Maar die kwetsbare bunschepen die niet droog mogen vallen, die kunnen niet tegen de wal aan op een voor eb en vloed liggende rivier. En daar hebben ze waarschijnlijk midden in de rivier een apart plaatsje voor vrijgemaakt. En toen zal er ook wel gezegd zijn, dan moeten jullie er ook werkelijk gebruik van maken. En ik veronderstel dat daar de traditie uit ontstaan is dat er altijd 3 schepen moesten liggen, omdat anders het recht van vrije ligplaats en vrijstelling van marktrechten zou vervallen. In ieder geval geloofden wij er in die jaren nog sterk aan, want we maakten nooit een schip los voordat we een ander weer vast hadden. Dit is een foto van de London Bridge. Op de achtergrond ziet u de Tower. En in deze pool van Londen was in die 30er jaren een zeer drukke scheepvaart geconcentreerd. Voor zover ik weet is dat nu allemaal verleden tijd en dient dat stukje Theems alleen nog maar om bezoekende schepen te ontvangen, omdat ze daar dan in het hartje van Londen liggen. Op de plaats waar nu een boei ligt, was vroeger de ligplaats. Maar een evenaar, dat wie zo'n ding met zo'n boller aan, een heek. En die hong ik wel aan zo'n Davidje. En dan kwam aan deze kant de koer te hingen en dan scoden je die bal, die scoden je die graadverdeling van die ijzeren staaf. Dat wie een ding en daar hadden al die Egyptenaren, het kon ik al maar woeken naar Safir dat ik weet, want dat is een heel oud waaginstrument. Net al te zuiver toch. We zijn er nog eens in verspielen op aan magen. Toen word ik naar de wal gestuurd met de stuurman om daar wat DRI uit te suitelen. En toen ben we in de kroeg begonnen om wat informatie op te dwan. En zo wat een paar uur later toen weer we de koer kwijt en de evenaar weer we kwijt, die heel weer weg kwijt. Maar we hebben een hele hoop vrienden kregen. De viskelui die huizen hebben naar boord gebracht. De hadden die roon op aankom als een ijsbeer. Die lange stuurman die zei, nou maar zien hoe rare die ouders jocht. Nou weet er nog niet. Ik zei, nee, ik denk dat er wel een vermoeden ergens van had. Want we weten alles kwijt. Gaasmeer is de plaats waar de paling opgeslagen werd. Daar dreven leggers, grote houten bakken in het water, waar de aal maandenlang in leven kon worden gehouden. Vandaar werd de levende paling met de aken naar Londen vervoerd. De Engelsen rookten of bakten die vis niet, maar kookten ze in de soep. In feite was de utilage ongeveer zoals die ten tijde van Michiel de Ruiter is geweest op dit soort schepen. Daar is nooit iets aan gemoderniseerd. Dat maakt het werken op deze schepen ongelooflijk zwaar. En als je nou maar voldoende mensen had gehad, maar qua traditie bestond nou eenmaal de bemanning uit 3 personen. Dat betekende dus dat je Chinese zeewacht liep, eenmaal op en nooit meer af. Vanaf het moment dat je daar geladen uit Denemarken vertrok, tot aan het moment dat je in Friesland arriveerde. Onderwijl moest je natuurlijk wel eens even een hazentukje doen in de sloep, die hier helaas ontbreekt, want aan deze kant stond de sloep aan dek. Er liep ook nog een zeerelingje omheen om niet al te vlot van boord af te spoelen.
Maar daar moest je het mee doen. En dat betekende dus soms dat je inderdaad een 14 dagen in de weer was, zonder dat er van een behoorlijke aflossing ooit sprake was. Jim ben je doe, ik meende op een manje uit de haven rekken. Wie staat dat nog correct? Nee, dat geloof ik wijs of zo. Nou, dan hebben we Jim zo wat een week later oppikt. Ja. Hoeveel uren sliep zoals toen aan had, denk je, in die weken. Best in die weken wel eens in de kooi geweest? Nee, net vaak, zeg maar ja. Ik weet net dat jij er al bij, nou, dat, Ja. dat Ja, weet ik zo. Zie wij hier een motorke, dus wij Ja, hoe moesten, zwier je die motor dan? 44 paarden. 44 paarden. Qua cilinder. Dwarscilinder. Dat, ik kon nooit langer lezen als 2 uren, want dan moet het ding best mat worden. Hè. Maar ja, bij Jim moest natuurlijk iedere keer wat gebeuren, anders koren, Ja. anders worden of Bakjes wat zetten. dan ik. Bakjes zetten. Dus langer als een paar uur nachten, want ja, na zeker. Jim in die tijd ik nooit slept. Dit is weer het kantoor, hè? Dit was het kantoor. En dat was toen in tweeën. Hier, deze deur was wat breder en aan die kant was een soort kabelgat waar we reservezeilen en blokken en et cetera hadden. Boven waren kaarstellingen waar de schepen mee uitgeproviandeerd werden. En dan had je hier het kantoor. En dat was het kantoor van de rederij. Hoe werd zo'n reder in een dorp als Heeg beschouwd? Nou, zo'n reder die stond hier natuurlijk in hoog aanzien. Dat was een van de notabelen. Hè? Dat waren de mensen die het hier eigenlijk voor het zeggen hadden. Niet alleen hier in Heeg, maar ook tot ver in de omtrek. Omdat ze uiteindelijk degene waren die de paling opkochten bij de visserlui in Friesland. Ook vaak de pachters waren van dat viswater. Dat waren wel belangrijke personen. Omdat Jan Setsema op zijn vaartochten altijd een oude glasplaatcamera en een opschrijfboekje bij de hand had, is de sfeer van de Friese aalhandel anno 1930 teruggeroepen in het boek over de Friese palingaken. Die sfeer is weg. De palingaken trouwens ook. Er is er niet één bewaard gebleven. Als u hier nu zo staat en u ziet het Heeg van nu, waar moet u dan aan denken? Nou, ja. Het is een beetje ver doorgeschoten, hè. Het waren toen stille, doodse plaatsjes waar niet veel bedrijvigheid was. Ook weinig uitwijkmogelijkheden en ook weinig beroepskeuzemogelijkheden. Maar dat is nu ook nog zo. Het is nou watersport en wie niet aan die watersport werkt in een patatkraam of wat dan ook, nou die schiet er ook niet veel mee op. En dat zijn dan ook nog vaak geen eens mensen uit dit dorp. Alles is betrekkelijk. Het is natuurlijk materieel veel beter geworden voor iedereen, maar dat is het ook voor iedereen die niet werkt of wel werkt. Dat doet er niet zoveel meer toe. Toen moest er wel gewerkt worden en wie dat aankon, nou, daar was dit toen geen kwaad leefwoord voor. Het was wel genoeglijk. Wie het niet aankwam? Ja, die zat in de hoek waar de klappen vielen. En we hebben er hard voor gestreden om te zorgen dat ook voor die mensen wat gedaan werd. En misschien is dat wel zo ver doorgeschoten dat we nou eigenlijk van alles een beetje te veel hebben. Te veel watersport, te veel vrije tijd. En te veel jachten en campings en patatkramen. En te veel bordjes met artikel 461 erop, die je vroeger in Friesland nauwelijks aantrof, althans niet in deze hoek. Die beginner, ik zie je daar nou ook alleen staan. Bist u ook in Londen West? Nee. Spijtig gedaan, nee. Ik had het wel proberen. Ja. Maar toen waren ze bij de NOS aan, ja, maar wij gaan de NOS, dus net het journaal, maar de NOS, alles boeten het journaal, hier echt nog een correspondent in Londen. Dus ja, die man moest ik wat het was. Dus die had die shots te maken. Maar het aardige is dat ik dus voor de omroep een aantal jaren alleen
het bouwen van een nieuwe ielaak en dezelfde werd Zetsema op had. Helemaal volgaan. Ja, want die shock nog wel eens van. En dan denk ik van, het is precies dat oude skip. Hè? Ja, Het is- ja. En prachtig. En als het erop is het geweldig om dat nou eens even te zien. Maar dat ze daarmee naar Londen gaan, dat is toch... Hè, Die dingen die met de nak naar beneden had ze door de wing in. Dus dat wordt het oeren en oeren. Ik zou wel eens een scootjes zielen daar op tonen zitten en een vatte ding. En die scootjes al treiken in de onderwijs en is dat ding dan maar 4 meter verder, zeg maar zeggen. Ja. Dus dat had tijden worden. Dat had uitkomen. Ja. Wat betalen die Engelsen wel net voor hield? Nou, een soort denk ik. Ja, ja. En ze maken een sop van. Ja, Ielsop. ja. Ja, dat vinden wij maar niks. Nee. Maar wat had dat een handel geweest? Ja. Ja. En als dus in Heeg, bijvoorbeeld het hoesjes werd de grote man van de rederij wennen, dan maakt er ook wel aardig wat om te zien. Dat maakt verschrikkelijk aan het zien werden. Want door gong je dan net met die bakken naar Londen. Ja, nou ja, Wat ik letterlijk een verhaal hadden van iemand die het op zijn aak voer en die het op een bepaald moment van de reder in een storm toch voort moest. En die in de reder zei, ik wil wel mee, maar dan met jou ook mee. Ja. En toen werd er dus dadelijk ontslaan. Maar dat... dat maakt wel duidelijk dat toch misbruik van die mensen gemaakt waren natuurlijk. Want het weer een heel zwier beroep om naar Engeland te varen. Want dat de meesten nog net altijd. Nee, en ze wonen maar deze aak woont ook naar Londen, maar daar krijg ik geen geld voor, dacht ik. En dat lijkt me eigenlijk een hele onderneming om dat nog een keer te doen. Het is een hele onderneming. Dan moet het een hele tijd net waaien. Nee, en dat kun je zelfs Piet Paulus maar net precies. Precies. Ja, we blijven even met zielen. En dan gaan we in Jantje Dingen. Dan net skip van George Brandsma uit Snits. Leren scootjesziel. Ja. Ja. Ja, ik denk dat ik het in de kranten lezen ga of zo. Dat toch van, daar maak ik maar wat met van. Maar dat weer net zo'n groot succes. We zullen eerst even zien. Ja. Scootjesziel. Zeilen met grote oude vrachtschepen, een typisch Friese bezigheid die nog steeds en steeds meer tot de verbeelding spreekt. Het is met name in de bouwvakvakantie de bezigheid van vrachtschippers die hun vakantie besteden door 14 dagen lang wedstrijden te varen. Ook anderen kunnen nu leren scootjeszielen. Want de 21-jarige George Brandsma uit Sneek kocht een oud scootje, bouwde er verblijfsruimte in en trekt sinds vorige week met dit schip over de Friese meren. Het is een varende zeilschool geworden, waar de deelnemers een week lang aan boord verblijven en door George Brandsma en een helper ingewijd worden in de kunst van het scootjeszielen. We gaan dus eerst die kraanlijn in één keer omhoog zetten, want anders hangt dus het hele tuig, de giek hangt aan het hele tuig. Dan krijg je het zeil niet omhoog, dus dan trek je deze, trek je een end op. Een centimeter 30 boven het bankje daarachter. Zo, dan haal het bankje al weg. Zet je hem even vast. Dan hangt het zeil dus niet, dan hangt het bij de ophijs dus niet aan het tuig, maar aan de kraanlijn de giek. Anders krijg je het tuig niet meer omhoog. Dan begin jij maar op te draaien. Zit het vast? Ja, passen. Dan moet je daar even op letten. Dan moet je haast die piekenvouw dus even wat bijtrekken nog. Hè. Anders gaat die klauw ernaast zitten. Draai maar door hoor. Nee, nog even dat laten hoor, dat het hele tuig omhoog staat. Maar nou missen we alleen nog de fok, hè. Draai maar gewoon op. Ja, hij zit niet vast. Kom in. Deelnemers aan de zeillessen op deze scootjezeilschool kunnen zelf bepalen in hoeverre ze actief aan het zeilen meedoen.
Maar als zo'n grote tjalk overstag gaat, dan is het wel even werken geblazen. Klaar om te wenden? Fok los. Ja, en bak. Ja, loefzwaard omhoog. Lijzwaard zakken. En door die fok. Even vieren. Niet vastzetten, jongens. Ja, trek hem maar strak. Ja, lekker, jongens. Ja, keurig. Had ze wel met zwaard blijven, hè? Even met de hand erop zitten. Ietsje oplopen. Ja, gaat lekker zo. Ja, Daar is er meer verstand van dan ik. nou ja, het scootje liep het al nergens op. Maar volgens mij had dit ik maar een hele sema draait of zoiets. Het is, Ja. Ik weet nog dat wij hier een prachtig mooi waar. We hier een cameraman, Tom Bunet. En dat weer dus een hele grutten in die tijd. Die had Floris filmen bijvoorbeeld. En nou, die weer laaien, die vond het fantastisch. Want die hier dus een motorboot en die, Silon, dat weer alles. Maar het weer meer het genoegen van de cameraman dan dat het echt een onderwerp weer. Ja. Want het weer eigenlijk net een onderwerp. Nee, want het zeildraaien wordt het langer als het zielen wat je hem zelf. Dus dat is dus in die zin, maar het wie wel aardig, maar het wie een initiatief wat ik vrij gauw weer deelblad is. Ja. Het is Daar ben ik geen scootsealers in uit Wijkom. sterker, daar had nog nooit een scootsealer op dat schip van Charles Brandsma geweest. Nee, oké. Goed. We hebben er toch wat jood onbelangrijk, maar zit er net door in. Tak een weekend ben je er weer met het programma Gewest Friesland.